Ook iets speciaals deze keer in Dwars door Limburg, want we hebben het heel vaak over duurzaamheid. Natuurlijk, een belangrijk thema voor iedereen. Elke dag ook weer in de krant natuurlijk met de dingen die daar gebeuren. Nou, wij besteden er ook elke maand aandacht aan. En dat doen we nu ook in het kader van Duurzamer Peel en Maas. Nou, we hebben er ook een gast voor die daar heel nauw bij betrokken is. Want het Repair Café High is iets wat natuurlijk heel dicht bij duurzamer staat. Ja, het is niet alleen iets wat goed is, maar ook iets waar jullie een feestje te vieren hebben. Want jullie bestaan met het Repair Café 10 jaar. Ja. Hoe gaat dat gevierd worden? Nou, misschien is het goed om even eerst wat over het ontstaan te vertellen. Dat kunnen we straks even over hebben. Als ik terugkijk naar 2015, toen het begonnen is eigenlijk voor ons. Toen trof ik Janine Jansen en met z'n tweeën hebben we toen het initiatief genomen. We liepen al wat langer met dit idee rond. Een paar jaar daarvoor was er in Amsterdam dat concept geboren. En dat ging als een olievlek ging dat door Nederland. Alleen aan deze kant in Limburg daar was eigenlijk bijna niks. Mm-hmm. En toen heb ik gezegd van nou, dit willen wij. En toen hebben we ons opgepakt, zijn we straks Roermond gaan kijken. Dat was een Repair Café. In Venlo was nog helemaal niks. Die waren er ook 's morgens geweest kijken in Roermond. En nou, toen ging het heel snel. De vrijwilligers die waren nog gauw gevonden. Kringloopwinkel Alle Handen in Panningen die gaf ons daar een ruimte waar we dat konden organiseren elke maand. En vandaar is het eigenlijk opgeklommen. En in november van 2015, dus dat is nu in november 10 jaar geleden, toen hebben we 's middags de opening gehad door Raf Jansen, de wethouder, in de kringloopwinkel. En dat is leuk om te vertellen, want 's morgens moest Raf naar Meijel. En toen had Meijel de opening van hun Repair Café. Ja. Nou, intussen hebben we Repair Café van Panningen naar Helden verhuisd. We hadden al Meijel, noemde ik al. We hebben Barlo, we hebben Masbree, we hebben een luxe in Pelemaas. We hebben 4 Repair Cafés hebben. Ja, dus. We zien achter jou een foto. Iemand bezig met een soldeerbout volgens mij. Ja. Schroevendraaier, soldeerbout. Want dat is de basis van hetgene wat ze natuurlijk doen. In plaats van meteen weggooien en naar de action. Kijk er eens naar en kijken of je kunt maken. Ja, dat is het hele concept. Is eigenlijk dat je, als je thuis iets kapot hebt, dat je het niet meteen met afval gooit. Maar ja, toch even kijkt, is het niet zinvol om het toch te repareren? Want dat is vaak met een kleine reparatie is dat te doen. En dat is eigenlijk de hele essentie van het concept. Je loopt binnen, het is gratis. Je loopt binnen. Daar zijn vrijwilligers aanwezig. We hebben ook naaisters voor textielreparaties. Heel veel mensen weten dat niet, maar dat doen we ook. Dan gaat een vrijwilliger die gaat zijn best doen om dat te repareren. En soms komen daar wat kleine kosten bij. Dat overleggen we dan altijd met de mensen. Of ze dat nog de moeite vinden of niet. Kijk, en dan heb je toch dat spul, neem je naar huis en dan gaat dat een tweede leven in. En in feite is dat toch goed voor je beurs ook, laat ik het maar even zo zeggen. Ja, maar niet alleen goed voor de beurs, ook goed voor de omgeving. Die zijn duurzamer. We doen het voor een betere wereld. Noem eens een voorbeeld waarom het dit goed is om te doen. Wat voor soort dingen besparen we ons ermee? Nou ja, iedereen heeft het wel over CO2 en over circulaire economieën. Dat is, bij bedrijven speelt dat heel erg. En je kunt er ook in de krant over lezen. In feite bespaar je grondstoffen hiermee. Daar komt het eigenlijk op neer. Als je een stereo-installatie hebt en je moet die weggooien, dan moet daar een nieuwe voor in de plaats komen. En als je weet dat je 99,9% van die stereo-installaties nog gewoon goed werkende onderdelen zijn, dan ben je eigenlijk, dan kun je wel nadenken, er gaan heel veel grondstoffen de vuilnisbak in. En mensen kunnen wel zeggen, dat wordt allemaal gerecycled, maar ook dat kost weer energie. Dus wat is nou makkelijker dan dat product gewoon langer laten leven, voordat je dat uiteindelijk dan toch in de recycling geeft. En dat is eigenlijk het hele concept. Oké. Nou, voor wie het nog niet helemaal duidelijk is, we gaan even naar een film kijken. Strijkijzers, mixers, heel veel koffiezetapparaten, cd-spelers, cassettedek, nu ook een printer. Ja, eigenlijk alles wat proberen ze te repareren. Dus, lukt dat meestal? 70% ongeveer, ja. Dus en als het niet gemaakt kan worden, ja. En in het verleden was het wel vaker dat er apparaten, of in het verleden dat is nog, dat ze niet open gaan. Dat ze door de fabrikanten zo gemaakt werden dat ze niet open konden. En dat is nu aan het veranderen, want dat moet wel. Dus dat houdt ook in dat het eerder gerepareerd kan worden. Ik ben bezig met proberen de cassettedek weer aan de praat te krijgen. Dus het probleem was dat de band vastliep. En het probleem zit hem niet in het apparaat zelf, maar zat hem in de band. Ja, dus
Dus het was geen moeilijke reparatie? Het was geen moeilijke reparatie. We hebben dus de band weer een beetje soepel gemaakt en daarna zeg maar een paar keer op en neer laten lopen en dan doet hij het weer. Ik doe het met veel plezier. Ik heb hier altijd in gezeten in dit vak, dus mijn hele leven al. Zoals broeken korter maken, overal een opening wat dicht moet. Ja, het moet toch allemaal op een andere manier gemaakt worden. Kun je niet zo, het moet ook met de naaimachine. Eigenlijk onze hobby geworden, hè? Dus het repareren van spullen. En je maakt mensen blij ermee, hè? Dus dat geeft een heleboel voldoening. En dat is eigenlijk het leuke van de repaircafé, hè? Als de mensen binnenkomen, dan hebben ze gezegd van, nou, ja, het zal wel niet te repareren zijn. En dan lukt het toch. En dan gaan ze met een stralend gezicht weer naar huis toe. Zeggen van, nou, dan kunnen we die oude cassettes van de kinderen of wat ik veel wat, kunnen ze dan weer draaien. Dus daar zit ook een beetje de voldoening in eigenlijk, hè? Dat je mensen vrolijk ziet weglopen. En we hebben eerst altijd bij Oppe Koffie gezeten, een stukje verder. Maar die is in het weekend tegenwoordig niet meer open, dus moesten we verhuizen. En toen hebben we contact opgenomen met de Binger hier en met de bibliotheek. En die hebben gezegd van, nou kom maar, dan gaan we hier zitten. En toen wouden we eigenlijk eerst bij de bibliotheek gaan zitten. Maar toen zei de Binger zelf van, doe het maar hiervoor in de foyer. Want dan zien de mensen ook dat jullie hier zitten. Dus dat is alleen maar gunstig voor de mensen die binnenlopen. We proberen toch om de mensen bewust te maken dat ze niet alles zomaar weg moeten gooien. Maar toch eerst moeten kijken of het eventueel gerepareerd kan worden. Er wordt veel aangeboden om te repareren. Een broek korter maken, nieuwe rits erin zetten. Ja, van dat soort dingen. Of een kussensloopje maken voor een tuinstel wat kapot is. En dan komen ze dat brengen en dan wordt dat gerepareerd. Ik heb gehoord dat vooral de dames het heel erg druk hebben. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. Hoe komt dat? Ja, dat zijn allemaal klusjes. Ik denk dat veel vrouwen er geen tijd meer hebben en het ook niet kunnen. Ja, die hebben dat ook niet zo geleerd, de jongere vrouwen. En het zijn allemaal broeken korter maken. Hier ik heb een scheur in de broek. Die moet gerepareerd, een nieuwe rits ergens in. Ja, en daar hebben ze geen tijd meer voor. Hè? Die zijn nu een broek aan het repareren, die was gescheurd. Ja. Dus, en dan is die weer helemaal goed. En een jurk korter maken of mouwen van een trui of allemaal van die dingen. Wat we zien zijn natuurlijk vaardigheden die heel veel mensen tegenwoordig niet meer zoveel hebben. Ik denk dat heel veel mensen iets van een technische achtergrond hebben of misschien het geleerd hebben nog op de huishoudschool dat je daar hoe je met een naaimachine moest omgaan. Is dat niet ook een risico dat er geen nieuwe jeugd bij komt, zeg maar? Wat voor dingen doen jullie? Ja, dat is zeker een risico en daar proberen we dus ook aan te werken. Het is nu zo dat je vrijwilligers, die krijg je relatief gemakkelijk. We hebben de luxe dat we best veel vrijwilligers hebben, maar inderdaad, het is toch een vergrijzende massa die het repareren eigenlijk nog gewend is van thuis uit. Hè. Thuis was je wel gewend om je fietsband te plakken als die stuk was of dingen gingen lang mee. Dat was je gewend. Jeugd van tegenwoordig is daar iets anders in. En door jeugd met techniek te laten kennismaken en ook te laten zien dat repareren een optie is, want er wordt vaak helemaal niet over nagedacht, hebben wij contact met allerlei jeugdinitiatieven. We doen met de bibliotheek samen, Lisette weet dat ook. In de bibliotheek hebben we een maaklab, daar gaan we met kinderen met techniek dingetjes knutselen. We hebben ook een repaircafé voor kinderen. Trouwens, dat is nu aanstaande zaterdag, de 8e. 10 uur. Van 10 tot 12. Staat helaas verkeerd in de krant, maar dat is van 10 tot 12. Mm-hmm. En dan komen kinderen met hun eigen speelgoed. Maar we hebben ook zelf speelgoed wat defect is en gedoneerd wordt door Intertoys. Onder garantie komt dat terug in de winkel. En dat krijgen wij dan, repareren wij samen met die kinderen. En die mogen dat ook testen. Dat vinden ze hartstikke leuk natuurlijk. Zo'n racebaan testen of wat anders. En als dat dan klaar is, dan wordt dat dat speelgoed dat wordt gedoneerd aan Stichting Een Klein Gebaar in Blerik. Okay. Dus dat is voor de minder bedeelden die dat speelgoed waarschijnlijk niet kunnen betalen, nieuw. Daar gaat dat soort gezinnen toe. Dus ook aan de toekomst wordt gedacht in een duurzamere wereld. Jong en oud samen ook in die zin. Dus, En we hopen natuurlijk in de toekomst dat we ook een doorstroming krijgen en dat we dus jeugdigere mensen in het reparatiekanaal krijgen. Ja. Dus zeg maar mensen tussen de 20 en de 40.
Als die interesse hebben om bij ons als vrijwilliger te beginnen, dan zou ik zeggen, bel eens even. Dat is wel weer te praten. Dus. En even financiering, zeg maar. Ik weet dat bij de supermarkt, zeg maar, dat je fles kunt inleveren, dat je aan het repaircafé gaat. Hoe betalen jullie dit? Maar we hebben, wat ik al zei, we verwachten natuurlijk een soort vrijwillige bijdrage voor de effort die we doen om iets te repareren. Dus we hebben daar een spaarvarken staan. Maar daar komen niet de grootste bedragen binnen. Wij doen mee aan publieksacties, zoals de Rabo Club Support actie elk jaar. En we doen in Maasbree en in Panningen ook mee bij de Jumbo bij de statiegeldactie. Daar halen we eigenlijk het meeste geld op waarmee we de begroting dekkend krijgen. Dus dat hebben we natuurlijk wel eens als stichting onze kosten. Ja. Mooi initiatief, 10 jaar bezig. In die zin ook tijd om feest te vieren, om even bij stil te staan. Ja. Wat gaan jullie doen? Maar we hebben in elk geval voor dit jaar een iets groter programma, iets uitgebreider promotieprogramma. Het is ook fijn dat ik hier nu sta. Dus, daarnaast ben ik door het platform Duurzamer Pelemaas uitgenodigd om als eerste spreker een lezing te houden in een reeks van lezingen. En die vindt plaats volgende week op de 13e, op een donderdag. Inloop is om 6:15. En dat is bij hal 9 in Panningen. Mensen moeten zich daar wel even voor aanmelden. In diverse media en ook websites, ik geloof ook hier van de omroep, is dat bekendgemaakt. Dus als je even googelt, dan vind je dat gauw. En, dus ja, daar ga ik nog iets meer vertellen en dan ga ik iets dieper in op die 10 jaar historie. En daar komt eigenlijk alles een beetje voorbij en misschien ook nog leuke dingetjes die we meegemaakt hebben. Dus en daar maken we gewoon een hele leuke avond van. Daarnaast hebben we natuurlijk feest voor onze vrijwilligers, want ja, dat is de kurk waar alles op drijft, moet ik zeggen. Dus we hebben daar een aantal activiteiten voor georganiseerd dit jaar, om die eens eventjes goed in de watten te leggen. En ja, natuurlijk als je jarig bent, geef je gebak. Dus in die novembermaand dan gaan we ook nog even trakteren voor de bezoekers om iets lekkers te geven, de mensen die dan komen. Of even langskomen, die krijgen dan een lekker kopje koffie met iets lekkers erbij. Okay. Maar ook dat zal natuurlijk nog voorbij komen, dat ze dan zeer welkom zijn. En ook eens mee mogen nemen om te laten repareren. Ja, als dat, of komen kijken, als ze zeggen, je bent nieuwsgierig, ik wil gewoon eens kijken hoe dat werkt. Of voor advies. Dus ik denk van ja, ik wil eens even vragen, wat kan ik hier of daar mee? Altijd welkom.